deze grot hier kijkt en dan richting Paschalis gaat, het oude klooster, Ja. daar staat eigenlijk ook nog zo'n mooie steengrot, steen-ereplaats. Want waren jullie net met z'n tweeën even een rondje aan het doen? Nou, even. Ik zit al bijna 1,5 jaar thuis sinds corona, dus wij lopen iedere dag even een rondje, een uurtje. En dat rondje is dus een stuk uitgebreider geworden sinds je thuis zit? Dat begon iedere dag met 3 kilometer en het is inmiddels iedere dag 5, minimaal. Ja. Even afgezien van het feit dat dat goed voor de gezondheid is, van jullie allebei. Ja. Waarom zit je al 1,5 jaar thuis? Ik ben salesmanager bij een Duits bedrijf, Ja. waar wij diverse folies produceren, zowel voor de agrarische sector als voor de medische. En ook food. En normaal reis ik internationaal, heel Europa en Midden-Oosten door, om daar bij onze klanten, de medische klanten eigenlijk, onze producten aan te prijzen. Maar ja, dat hoeft nou even niet meer, hè? Dus, en dat werk wat jij doet, dat kan niet via home office? Dat was altijd al deels home office, dus het was eigenlijk een week reizen, een week thuis, een week reizen, een week thuis. Of op kantoor in Bielefeld, dat is eigenlijk het dichtste bij, dus dat is 2,5 uur vanaf hier. Dat was eigenlijk zo mijn normale werkweek. Dus het was veel weg en weinig thuis. En nu is het heel veel thuis en heel weinig weg. Maar nog wel werk? Zeker werk. Het Oké. gaat gewoon allemaal door. En dat is eigenlijk wel mooi om te zien. In de eerste lockdown, zeg maar maart vorig jaar, Ja. daar was het allemaal een beetje hortelen en stoten van hoe gaan we dit nou doen? En ook klanten van digitaal, nee doe maar eens even helemaal niet, het loopt en geen interesse. En we zagen zeg maar richting zomer, net na de zomer, dat ook bij klanten iedereen zeg maar de omslag had gemaakt van we kunnen ook digitaal ons project bespreken en de business door laten gaan zoals het ging. En ik denk ook dat dat dadelijk gewoon een nieuwe werking gaat worden. In plaats van iedere maand bij een klant wordt het 1 keer in de 3 maanden fysiek en 2 keer digitaal. En ik denk dat dat ook een prima oplossing is voor iedereen. Want als je gaat kijken hoeveel reistijd eigenlijk iedereen had. En dan praat ik niet alleen voor mezelf, maar eigenlijk voor iedereen die nu ook thuis werkt. Die misschien naar Roermond reed of naar Nijmegen of Boxmeer. Ja, je zit meer thuis. Kijk, voor jullie is het anders, hè? Jullie moeten onderweg zijn. Ja. Ja, maar voor ons is het ook wel een stukje luxe. Het is gewoon ik kan bijna iedere dag de kinderen naar school brengen. Tussen de middag een keer opvangen als het met de oppas niet lukt. En 's avonds altijd samen eten. En dat is ook wel een luxe, moet ik zeggen. Ja. Nou ja, want hoe groot is het gezin? 2 jongens en een vrouw. 2 jongens. En een hond. En een vrouw. Ja, en een hond. Ja. Ja. Wat vond die vrouw daarvan, dat jij ineens zoveel thuis was? Ja, dat was wel even wennen. En maar die voor heeft iedereen, hè? Ja. Dus, ja. Ja, ook voor de kids, Ja, ook voor ook. jou. Voor mij ook. Kijk, voorheen wisten ze natuurlijk al, als ik boven zat, dan moest er niet gestoord worden. Ja. En nu zit ik iedere dag voor boven. En dan, er zijn momenten dat we ook geen oppas hebben natuurlijk. Hè, want die willen ook allemaal eens een keer wat voor zichzelf doen. Ja, en dan wordt er netjes op de deur geklopt en gekeken of ik niet in bellen ben en of ze mogen storen. En ja, dat heeft zijn weg wel gevonden. En ja, ik moet zeggen, het heeft ook wel wat. De tijd dat onze oudste, die zit in groep 4. Die had natuurlijk ook thuisonderwijs. Dus wij deelden samen het kantoor. Ik heb mijn werkplek hier en hij zat dan daar aan een bureau. Dus ik kon af en toe zo eens achterover kijken wat hij nou aan het doen was en of hij wel oplette. En ja, dat had ik wel wat. Dat is de oudste. Ja, dat is de oudste. Hoe heet die? Ties. Ties. Ja. En wat die andere, die Jan die zat net in groep 1. Die had een koude start, zeg maar, 3 weken school. Of ja, een klein paar maanden school. stoeltje gepast en toen... Ja, toen was het weer klaar, ja. Leuk die namen, Jan en Ties. Ja. Beetje, ja, ouderwets, stoere namen. Ja, gewoon kort Nederlands. Ja. Waren dat ook namen die al bij jullie in de familie voorkwamen? Ja, dat is een beetje een open deur dit, hè. Mijn beide opa's heten Jan. Ja. Van Floor, mijn vrouw, de opa, die heette ook Jan. Ik heet zelf Jan Willem. Dus ja, dan is het al wel makkelijk. Bij de eerste wilden we echt gewoon een afwijkende naam. Ik heb altijd wel gehockeyd, dus ik zeg Ties Kruijsen. Juist! Ja! Dat roep ik altijd gekscherend, maar in principe was het gewoon, Siem, Ties, dat stond hoog op het lijstje. En toen kwam er hier al her en der Siem ter wereld en toen werd het Ties. Nou zijn we eigenlijk een beetje onverrichter zaken teruggekomen. Hè? Dus Ja. zo begonnen we ons verhaal. Krijgen we jou zover dat je even met ons meeloopt richting... Want dan kan ik Mitch namelijk nog even naar binnen sturen. Ja. En dan kunnen we in deze reportage toch
die hele bijzondere plek even meenemen? Ja, dat kunnen we wel doen. Ja? Hoe heet de hond trouwens? Saartje. Saartje. Ja. Dus we nemen Saartje maar eens mee. Hoe oud is Saartje? Saartje is 9. Ja, wij doen met een zak hondenvoer 2 maanden, maar misschien mijn andere mensen er 6 weken mee doen, dus dan zien ze er nog netjes uit. Ja, en Saartje krijgt veel beweging, hè? Saartje krijgt veel beweging. Vroeger ook al hoor, met hardlopen. Trouwens, je merkt eigenlijk aan niks dat jij een salesmanager bent, want je bent een hele slechte prater. Ja, dat dacht ik al, dat ook zoiets een keer voorbij zou gaan komen. En dan ben ik ook nog voorzitter van de dorpsraad hier in het Oosten, maar dat wilde ik eigenlijk niet vernoemen, maar... Ja, nou ja. Bij deze dan. Ja, dit is gewoon een mooi plaatje, hè? Dit is een heel mooi Maar wij zijn er zo vaak door Oostrum gereden. En ja, voordat je het in de gaten hebt, ben je eraan voorbij. Ja. Maar ja, je zei net Pascalis, hè, het klooster. Ja, oude klooster. Ja. Maar dit is toch best wel apart. Ja, hier het transederen, zoals het dan heet. Ja, je ziet hier zeg maar de... Nou Mitch, maak even een rondje. De kids en de mensen laten zien hoe bijzonder dat het is. Ja. Het transederen. Transederen heet het, ja. Want wat betekent dat nou eigenlijk, wat er op de poort staat? Daar staat ook trans? Ja, dat is de naam volgens mij zoals het heet. Oké. Transederen. Ja, en dit hoef je niet uit te leggen, hè? De kruisweg? De kruisweg. Ja. En volgens mij is dit gewoon wel echt gewoon een grot. Wij zijn geen bedevaartsdorp, zover als ik weet. Niet zoals Tienraaien bijvoorbeeld? Nee, of Smakt, dat hebben we nog meer. Ja, nee, Oostrum volgens mij niet. Maar komt hier volk op af? Om hier te bidden? Nou, hier is wel, maar dat is nou met corona ook al een tijdje niet meer geweest natuurlijk, al 2 jaar niet. Er wordt een groep vrijwilligers in het dorp georganiseerd, dat heet Osgemis. Ja. En dan is het hier heel mooi gedecoreerd met allemaal vaccinelampjes en dat is dan s'avonds. En dan worden hier zeg maar, de overledenen herdacht. Niet alleen die hier liggen, maar ook anderen die gecremeerd zijn. Ongedoopte kindjes. Ongedoopte kindjes, ja. Monumentje. Ja, daar hebben we hier dan ook een plekje voor. En ja, de meiprocessie die is normaal wel van de kerk naar hier. En dan is er nog een stukje buitenmis. Maar dat heeft helaas ook al een tijdje niet plaatsgevonden. Hè. Nee. Maar ja, ik zou me kunnen voorstellen maar dat mensen daar ook een kaarsje kunnen aansteken of zo. Maar is dat bewust niet gedaan? Geen idee. Geen idee. Durf ik niks over te zeggen. Ik weet wel, in de kerk, ja? Daar kunnen jullie misschien dadelijk ook nog wel even naartoe. Daar wil ik ook best nog wel even mee. Redelijk op de route. Halen we niet binnen 12 minuten, maar wat wilde je daarover Nou zeggen? ja, daar is wel altijd aan de zijkant de kapel open. En daar kun je wel ten alle tijde een kaarsje branden en dat soort dingen. Maar nee, ja, hier is het gewoon rust. En wie houdt dit allemaal zo netjes? Als ik me niet vergis, is dat Tij Verheijen. En die komt dan met de grasmaaier. Die woont, ik zal wel bijna zeggen, 1 kilometer of zo verderop. Maar dan komt hij met de zipmaaier hierheen gereden en dan maait hij hier keurig het gras. En dan hebben we hier in Oostrum vanuit de KBO, dus de oudere bond, daar houden de oudere mannen, de pensionators, die houden hier keurig heel Oostrum bij. Ja. Uiteraard tegen een gemeentelijke vergoeding, maar die staan hier volgens mij iedere maandag, om de week op maandag, staan die hier het hele dorp te schoefelen en te snoeien. En, ja. Even dan weer terug naar jouw kinderen, want dat zei je net, die zoons van jou. Waarom vinden die dit zo interessant? Ja, dit heeft toch wel iets. Hè? Kijk, en kinderen vinden volgens mij de dood toch altijd wel interessant. Daar willen ze dan meer van weten. Dus ze gaan dan toch wel hier kijken van ja, wat gebeurt hier en wie ligt hier dan? En ja, als ze dan hier wel eens lopen, dan, net zoals hier vooraan, daar ligt dan ook een kindje Stijn. Ja. Ja, dat valt wel op en dan willen ze daar meer van weten. Ja, hoe kan dat dan? En is hij dan ziek geweest of een ongeluk? En, ja, dat boeit die man. En als je dan een stukje verder doorloopt, dan... Ja, dan oh ja, die, ja, oh, dat is de vader van die, weet je wel. Dan krijgt dat toch een beetje meer beleving of zo. En, ja, het is gewoon een mooie plek eigenlijk ook. Het is een parkje, de grot en daarachter de graven. 1,5 jaar zit je dan nu thuis te werken? Ja, 8 maart was de laatste vlucht van München naar Düsseldorf. Dat was de laatste vlucht? Ja. Was jij zo'n... hoe heet dat ook alweer? Zo'n frequent mile flyer? Ik mocht als eerste instappen en als eerste eruit, zeg maar. Ja. Want daar is toch ook een film over gemaakt met George Clooney, geloof ik. Heb je die gezien?
Welke bedoel je dan? Er zijn wel Ja, meer, dat is ook dat hij nog zoveel punten nodig heeft om wereldreis te kunnen maken. om, weet ik veel, de platina dingen te krijgen of zo. Maar dan wordt hij weggesaneerd, min of meer geloof ik, bij zijn bedrijf. En dan niet gezien die film? Nee. Maar Dat is voor mijn tijd, denk ik. Voor jouw tijd. Nou, zo oud is Clooney nog Ik niet. vind het wel mooi dat de geluidsman dat al kan appreciëren. Ja. Die is ook van voor jouw tijd. Nee, dat is toch gewoon van André Lon, denk ik, of niet? Een beetje een kleurspoeling. Timothée. Ja. Ja. Maar je mag dus, dan mag je dus als eerste ook die hele rij voorbij lopen en zo dan van mensen die staan te wachten. En je kunt netjes apart ergens wachten en wat eten. In zo'n lounge. Maar dat klinkt allemaal heel sexy, hè? Maar uiteindelijk zit je gewoon daar uren gewoon voor Jan Doedel te wachten. Hè? En dat vergeten wel eens mensen. Ja, en ik kan me nog een situatie herinneren dat ik ook ergens heel ver weg zat. En dan denk je toch, weet je wel, van ik zat nou eigenlijk liever thuis bij mijn vrouw en bij mijn twee schatten van zoontjes. Wat ik zeg, het heeft voor's en na's. Je komt overal, van Israël tot Amerika, zeg maar, en van Maleisië tot boven aan Zweden bijvoorbeeld. Dus het heeft echt wel iets. Maar je mist ook veel thuis. En dat vond ik nou juist in deze periode wel heel mooi, om te zien wat die jongens nou eigenlijk in een heel jaar doormaken. Voorheen ging ik op zondagavond of maandagmorgen vroeg en dan was 1 + 1 was nog even nadenken. Ja. En dan kwam je terug op vrijdag en dan was het in één keer 5 + 5 = 10. Ja. En nou zie je die tussenliggende stappen, die maak je bewuster mee, zo moet ik het misschien zeggen. Ja, van momentenpapa ben je de fulltime papa geworden. Ja, dan vind ik momentenpapa alweer een heel zware benaming. Maar, Het zou nog erger kunnen, de man die op zondag het vlees komt snijden. Ja. Of is dat ook van voor jouw tijd? Nee, ik doe wel graag barbecue en vleesbraai. Kijk. Nee, meer tijd voor je vrienden? Ja, zeker. Maar aan de andere kant ook, ik hockeyde graag. Dus de hele teamsport, dat was natuurlijk ook 3 keer niks. En wij hadden zoiets op 1,5 meter met 4 man op het veld een balletje overslaan. Dat doen we dan niet. Nee. Dus ja, die mannen die heb ik weinig gezien. Maar wel tennis, dat komt natuurlijk wel 1 op 1. En wandelen, hè. Dus tegenwoordig met Saartje. Met Saartje.